Oder Marius, welkom hier. Zeer welkom hier. Jeder einer wordt waar je komen is. Ik wens je kunnen alle je loten zijn. En ik wens dat we kunnen van jou loten tot ons reden. Als ik van jou morgens opstonden deed en ik had gedacht dat we een sneeuwstorm hadden, dan zag ik, dat had wel dit maar aan niet gelukt. Dus ons hadden we verzocht rijden te maken. En op de meeste voet, als ik je sputters over dan word ik aan, dit is het dan van jou is. En zo, ik dank God ervoor. Ik vrij me dat we aan de natuur dat zo klaar zijn dat we in een kracht is, met wat we niet stellen kunnen. En als we geloven dat het handpassen is of niet, dat zijn don't. Daar hebben we geen controle over. Zo wat doen we dan nu? En dus daar hebben we meer dingen im leven, maar wat we niet keine controle hebben. We willen de gleiche anders hebben, vielleicht als die zijn. Vielleicht is dat met die gezondheid. Sommige mensen die hebben een zware tijd met de alle. Die willen gleiche jonger te zijn als die zijn. Of die willen gleiche alle te zijn als die zijn. En kunnen daar ook niets met doen. Dus wat doen we dan? Dat einzige baas wat ons even blijft, is ons dafür aan te stellen. En dan met eenmaal dan gaan we wat verder weg, nee? So, welkom hier. We hebben vandaag onze Duitse boodschap hier in Thema, wat ik niet geloof dat we worden zeggen, van zo hebben we never gehoord. Het is een thema met wat we alle dag te doen hebben. We zullen met dit te doen hebben. En zo, mijn gebed, mijn wens is dat ons dat kan fresh maken, weg worden en meer wierd worden. So, het thema van vandaag is, wie zijn God zijn zeugen, of wie zijn God zijn brief. Wanneer ik dan denk, dan is dat een ding wat mij manchmal, en een was mij bedreigt, wanneer ik aan mijn leven denk, wanneer ik aan Christentum denk, wenn wat we moeten klaar hebben, en dit is een beetje hoe de boodschap aanvangen deed, maar dat is, we moeten er klaar hebben, du en ik moeten dat weten, dat veel ongelovige mensen, die kijken naar mij en die. En dan vandoor nemen zij een beeld, of een zeugnis, en vandoor nemen zij de mening, wat het meint in Christus zijn. So, je langer we door ons neerloten doen, je schwander of je dollar direct ons dat vlees, en ik wens dat direct ons op een marage daar was. Ik weet deze week, en het is geen zeer bijzondere ding, maar het moet me wel aan dit denken. Ik weet bij de kliniek, en dan ga ik eruit en dan zeg ik deze maand, en chauffeur me, dat ding blijf ik, die moet ik kennen, zo ik neem een paar schritten een beetje boos, en dan word ik aan begrijpen, wat ik ook deed, hij begrijpt me, en we zijn zo woonaanstot. We zijn vrienden wat het een beetje kan. En zo, hij wirtschaftig, en we reden het op, en als we dan eens aan het vertalen komen, dan vond je van wat om te reden, dan word ik aan dat hij blijft dat ik weet van wat hij reed. En dan zei ik, ik weet niet van wat u reed. Oh, nou, hij had gedacht dat ik would ook zijn met whatever hij dan reden met Andy was. En ik zei, no, that's not me. Dat zie niet ik. Ik heb met deze zaken niets te doen. Oh, oké. Nou, dat weet je dan ook goed. Maar als ik dan eens weg word, dan dacht ik zo, dat is het zo voor dit. Ik weet niet meer correct van wat hij reden, maar van wat hij reed wist ik dat ik had met dat niets te doen. En, maar dan dacht ik zo, dit is het hoofd. Waarschijnlijk heeft hij mijn vriend door je zijn, of hij heeft zich er plus zelfs uit gedacht, wat immer het weet, maar aan zijn mind weet ik ook een van die. Als het dan nu wat gouden of slechter weer. Maar anyway, ik weet nu een van die ook. En dat heeft me ook niet tot sport zwaar gemaakt. Nou, unbedingt niet, maar aan de andere hand, dat maakt me denken, dit is het zo voor dit. Du en ik, we zijn manchmal die anders wat ook ons broeder
en wieder eine negative indruk neembrengen dan aura ongedreid. Zo alleen bloos dat ik en du willen bij dezelfde kerk voor te horen, merkt mij een porto van. We zijn Plattdeutsche mensen, meeste van ons. Nou, vandaar hier zijn we Livigala. Maar manchmal worden antwoorden, dit is zo'n indruk als de lied van de Plattdeutsche had. Alle jaren terug, dan weer we in Mexico spazieren. Dat zijn net zo'n jaren terug. En trof ik door met Mexicanen top en we kwamen in de vertaling in. En dan word ik aan, hij had ze te houden, de Mennonite, dat weer alles alcoholics. En dat weet je unbedingt niet wat ik wil genannt zijn. Maar ik dacht zo, dit is zoals hij leeft. Dit is zo'n indruk als hij had. En dat had really niks van ik nu zei, oh no, ik zie niet zo. Hij had genoeg van die indruk gekregen dat in zijn mind, dat is precies de lied dat alle had. Dat is really krijgt ze het zo van ons. Wie voor we gaan, we zijn vielleicht in een vreemde stad en dan kan zijn, we zijn in een stad. We kunnen in Winnipeg zijn en we maken dan een zeer slechte ervaring. Ik heb never in Winnipeg geweest en we voeren ook niemals meer gaan. Dus we hebben een slechte ervaring gemaakt. En ik vertrek waar ik woon, wat wil ik nu zeggen van Winnipeg? Ik heb de ganze stad met een kleer gevormd, er is een ervaring wat ik gemerkt heb. Nee? What about die mensen wat met Christen te doen krijgen? En dat is wat we vandaag willen aanchecken. Du en ik willen ons in dit zijn. Du en ik willen ons, ik wens dat we krijgen vandaag alle wat we ons kunnen metnemen, omdat we in ons roef, hoe we bijna zijn als Christen, dat we werkelijk kunnen dat zijn wat we zullen zijn. Zodat we dan de thema van de in zeugnis, of we kunnen zeggen in brief. Want je wel blij dat nu Marcus het 5e kapitel, en dit is hoe ik ons hoop gedanken uitnemen doe. Dit is het schoolverdeed. Je zegt in Marcus het 5e kapitel, is lief ik zei, dit is de Jan wat in de Gereven woont en gaat erin en had al mensen. Hij wird zeggen, je pleuwde mens, hij wird bekend als een mens wat ze niet kunnen met keden of met niks aanbrengen. En hij wird bezeten. Dat vangt, de geschichte vangt aan bij Koppels am 18e vers in. Dit is hoe Jezus allemaal heeft geheild. Hij is gezond geworden en hij is nu een ganz ander mens. 18e vers. Als Jezus en de lam neersteeg, prachtig de man, die van deze gästen weer bezeten geweest, of hij metkomen kon. Jezus leidt dat niet toe. Maar zegt, hij zal nu huis, nu zijn familie gaan en aanvertalen wat hij haar met aan metleid gehad en wat hij aan en zijn genood voor een grote gevallen gedaan had. Dat is precies het weer. Du kost niet met mij met. Du zoals naar huis gaan en du zoals vertalen wat God die gedaan heeft. Zo hier weer nu een mens. En dit is omgeend, ik geloof, we kunnen het zeggen, waarschijnlijk niet meer, maar dit is een mens, die had nu wat beleefd van God, of van Jezus. Waarschijnlijk weet je alle houden nog niet. Zo wanneer we vandaag naar de kerk komen, dan word je antwoorden, die worden dat weten, dat hier zit vandaag een, die heeft een groot wonder beleefd in zijn leven. We weten niet wie het is, maar we weten dat einer van ons heeft in de laatste deel een grote belevenis gewerkt met God, die zijn leven heeft geändert. We kunnen van de overheid zeggen, die heeft zich bekeerd. Dan moeten we op hem te komen zeggen, of denken, ik wens ik kan ervaren wat die mens geworden is. Hoe jeet hem dat nu? Wat is nu anders? We worden vielleicht te blij zijn te uitvinden, wer is de Jan hier? Wanneer heeft zich bekeerd? Wat is uitgegaan meteen? Deze wat zich bekeerd heeft, daar moet je ganz alleen zijn. Nu maakt we dat beeld zodat we eventjes zijn dan nu niet bekeerd. Dat is niet zo dat, maar dat beeld, den was. En zo is einer wat zich dan nu bekeerd heeft, dat is ganz alleen en zijn in het leven. En hoe wordt hij dat handelen? Dat is hoe het aan ons non-trafen heet. Wat doen we doen en ik, maar dat wat we beleven dan. Dit is wat vrije zaad weer,
dem jankert, wanneer hij bloos kon, dan moet hij gleich met Jezus stop en alarm nemen en dan even water. Weich van al zijn fout. Weich van de mensen wat hij wist wat aan tjande als een slechte mens. Laat mij bloos met ook voor, zegt hij. Jezus leidt het niet, maar hij zal gaan en vertalen wat omgeworden wordt. Dan in 20e vers, Marcus het 5e kapitel. En hij ging los en vong aan en de 10 steden te vertalen wat Jezus alles voor hem gedaan had. Dat is alles wat ik kon vertalen. Dat heeft Jezus voor mij gedaan. En de lied, de hartste, dat zegt, en alle man wondert zich. Des man, hij had een zeugnis. Hij werd een brief. Hij werd uitgetrokken gezegd, hij werd vernünftig. De lied zou maar am is wat geworden. Am is wat passiert, wat am beter deed. Waar waren we dit aan? Wat is wichtig? Oder wat wichtig is dat u en ik een zeugnis hebben. Dat u en ik een brief zijn. Wel, als we mal een beetje van de andere zijde bekijken, zoals ik al groot een beetje zei, over de wereld, die staat en die kijkt naar mij en die. Dat zijn we ook al gewend. En dat is ook een dood. De wereld, en daarmee nou ik allemaal weer ongläubig is, maar die zijn ons het gewend, en dat is ook een dood. Maar die kijken nu een klare zeugnis. Die worden gleich in de klarheid te zijn. Die willen niet gestierd zijn, maar ze worden gleich in de klarheid te zijn. Manchmal gaat dat niet anders als dat eind, dat stiert het ander. Zo, en wat van de leeuw is de wereld? Nu reden we dan van de ongläubigen. En wat van de leeuw stonden zij? Wel, de wereld, die kijkt ook aan de toekomst. Zij zijn ook dat leven yet wieder. En zij willen ook aan hun leven schaffen. Zo, zij kijken ohne een christelijk fundament. Zij stonden op geen grond. Zij laten zich gleich angst merken. Zij laten zich gleich schwaar merken oder zorgen. Weil zij hebben geen grond. Wanneer ik en du en zijn leeuws dat neer komen, waar we ons ook even veel dingen schwaar merken doen. En we weten niet, waar wordt het uitkomen, wie worden gleich in de ontmoet hebben. Weet je niet van wat ik reed? Ik geloof, we gaan voor alle door manchmal met. Vielleicht zijn het onze kinderen, die waren zo op en dan maar iemand komen in de tijd en dan wonderen we, weet als het wat met mijn jongen of mijn maal, weet als het wat uitkomen, wie mogen ons dat er schwaar met. Maar we willen niet van de jaren zijn wat ganz inge drekje doen, zo wie worden gleich van irgendwo echt in de ontmoet zijn. De wereld wordt ze tot nog aanchecken, wanneer ik kon bij die de ontmoet vingen, dan moet ik gleich. Wenn ze hebben niet het fundament. Ze weten ook niet hoe dat handelt. De wereld staat van de eeuwen en er leven ohne dat ze een moralische wert hebben. Wie zijn dat? Wanneer het niet goed gaat am eigen stand, wel, gaan we ervan. Fangen we beter dan. Wenigstens vergelijken dan. Geen moralische wet. Ze checken naar ons als leid. Hoe doe je dat? Dat het schijnt en dat je kan top blijven. Had u een echt nog antwoord voor deze dingen? Die zullen hebben. Wie worden, en dit zeg ik niet om irgendwem doel te ranen, maar de wereld, die heeft dem geloven en dem leven je God en lange eng verloren. Weien, zij leren en er scholen dat het niet in God heeft. Dit is wat de wereld van deze dag neutral naam. Du bent niet voor deze zijde, ook niet voor deze zijde. Zo, ze zijn aan deze stelling ben. Dat geestelijke deel van leven is te zien geschoven en we willen ohne geestelijk zijn naar de wereld komen. Dat is de wereld dan aancheckt. Op de meeste steden is het geld wat van de regeren deed en wat allemaal trachten deed. We leven einfach in deze tijd. Du en ik. We leven in deze tijd en we leven in de tijd waar de wereld naar ons kijkt en die zegt dat u en ik worden vrucht wezen en God kijkt naar mij en die en wel dat we zullen vrucht brengen. Ik merk wie dit piltissen was.
Dus de vruchtboom. Du en ik, we hebben probably alle een of andere weg met vruchtboom te doen. We zijn vandaag om kleiner en zo'n tijd, wo we wensen, we kijken verder was, dat we worden onze vruchtboom bij eenmaal zijn en worden vangen uit te laten. En wenn we zijn im Vorjahr, want het snij van daar biedt ook niet kracht, is dat feit, maar dat is zo zijn. We zijn in de tijd, we kijken er nou dat de boom worden vangen te blijven, en dan weten we dat al nu een paar maanden weer, dan wordt nu en ik, wens van de boom op hof hebben, dan worden we door vrucht vingen, en dan wordt een scouts maken. He? Du en ik als Gottes kinderen, we staan nu ook zo staat in deze wereld. En God wil dat du en ik ook worden vrucht hebben. En dat wanneer mensen worden en met ons top komen, dan worden die van die vrucht vingen. De wereld, die kijkt aan ons op zo'n weg naar zoals we van jou aan de vruchtboom naar kijken, wenn we weten dat zomer is, dicht bij rammen de aard. En dan erwarten we worden vrucht vingen. De wereld kijkt aan ons ook met raar denkt wij naar, dat wanneer zij worden naar ons komen en zij worden met ons omgang gaan, dan wordt het door vrucht zijn. Zo, wanneer we ons dan van jou deze weg aankijken, dat God zit in mijn leven en hij kijkt naar ons en God zit dat wanneer de wereld over irgendwer wat met Ronald Kornelsen in omgang komen, dat wordt er niet vrucht brengen. Dat wordt dus kracht zo'n fataal zijn, dat wordt dus kracht zo'n leven zijn, als wat de wereld heeft. En wat ik nu meen met kracht zo'n is, niet dat ik met meer gedaan met zin, of met amoralisch het leven, of wat doe als ik niets te plekken, dat is niets in te worden, dat hier zes wordt is. Lucas het 13e kapitel. Wanneer je in de Bijbel doorgaat, Lucas 13, de 6e vers. Hij vertaalt dit gelijkenis. Een gewisse man had in zijn wijngaard een veenboom geplant en hij kwam vrucht rond te zoeken, aber vond keine. Dan zei hij te de wijngaardner, ik zie nu 3 jaar hintereinander, je komt vrucht aan deze boom te zoeken en heb keine gevangen. Hef den af. Waarom den nog länger laten kraaf uit de eerd nemen? Hij aber zei, laat den nog 1 jaar staan. Ik wil aan de boom groven en mes rambrengen. En wanneer hij dan vrucht brengt, dan is dat goed. Maar wanneer niet, dan kost den dan afhaken. Dat gelijkenis heeft mij eenmaal uitgezet. Ik geloof het weer naar Israël gerecht, maar we kennen dat van jou naar de christelijke kerk gerecht. Wanneer je geen vrucht hebt, dan komt de dag waar God zegt, hef hem af. Zo God kijkt, ik wil niet van jou zeggen dat nu wordt God ons afhaken, maar God kijkt met wie die ook nog vroeg. Wat brengt mijn leven? We zetten je van jou alle en we worden alle gelijk van die te zijn, wat we worden zeggen, oh ja, ik weet, ik breng vrucht. Want mensen met mij top zijn, dan heeft het vrucht, dan heeft het en schijnt het geschmack, dan beleven mensen van God zijn genade, because ze zijn met mij top, dat scheelt uit mij uit, vingen we in Johannes het 7e kapitel. Dit is de vrucht nu wat de wereld bij ons zekerheid. Dit is de vrucht wat we om zijn van ons lijsten te hebben. Zo, ik word van de oog lezen die te vrouw, mij ook. En dat gelijkenis, dan zei het dat de gärtner, hij zegt, ik wil rammen des boom groven en dan zijn mij vruchten krijgen. Hast u gespeerd in die laatste jaar of in de laatste tijd, dat God in die leven, dat de gärtner in die leven ook groven heeft? Dat heeft zich somehow, wanneer ik aan den boom denk, nou, niet door een ding wat zich wordt zeer interessant spelen. En mijn gewaanheden en mijn wortelen, waar zoals de boom dat al lang heeft gehad, de wortelen zijn, krijg hoe het makkelijk is, hoe het de baas die je gewonnen heeft, door maakt wat er in moet je geroofd. You know what, dat mijn dienen, gewaanheden, die worden versteerd. Dat wat ik leest, is niet meer.
Mist du wat wahrgenommen? Hast du so wat dort beleefd? Oder belebst du von der Uhr en so bist du nu in so einer Zeit, dass sich das so angewandt feiert, vielleicht even unsicher. Wir gehen durch eine fremde Zeit, wo wir das manchmal nennen. Jetzt dem Gardner, der allein hat, diese Zeit auszunutzen, was bieten zu tun, das kann anfangen, Frucht zu bringen. Wenn wir terugkijken dan, en ik glaube, wir als Christen, wir sollen das manchmal. Haf ons Zeugnis, es ons Brief al klarer geworden. Schafft het al beter, als het 2 oder 5 jaar terug deed. Nicht, dass ich nu wel hadden, wie uns alle meten, aber ich denke, wir sollen aber manchmal, ich sage manchmal, wir sollen, wenn wir im Haus, wenn die Früh ist, eten möchten doen, und sie waren aber immer an, dass das eten, was sie möchten doen, das leichter hat keiner im Haus. Sie selbst vielleicht nicht mal sagen. Und dann würden wir bei den Lied spazieren kommen, dann würde früh sagen, das eten haben wir 2 Jahre, und mich haben es wird leicht, aber noch keiner. Dann würde du einfach sagen, prove mal something else. Das meint je nicht. Ans Christenleben habe ich manchmal auch so, dass wir weiter von beten, aber das schafft nicht. So, dann blieb ich bloß stärker, ich spinne und spinne. Die Frau, was ich mit dem meine, ist, zijn du en ik dat het schaffen in ons leven? Ik heb al meer vrucht brengen. Ik heb al een klare zeugnis zijn. Is het al leichter voor mij met een broeder of met een nobel of met een veldmens wat hand te leiden, dat ik weet dat ik geef hem wat met, wat als een vrucht in wordt. Oder blijf ik in mijn oude gewaanheid, wo ik dat niet doe, wanneer we in zo'n gewaanheid zijn. De Welt steht en de zegt nur das klare Zeugnis rum uns. Der zweite Punkt. Wir haben 4 Punkte, ich habe das erst nicht gesagt. Der zweite Punkt ist, ich nenne de Jona-Sort von ein Zeugnis. Jona, wie je das Prophet in der Zeit von Jona, wenn je dem gleich wie immer alle sagen, von dem zu lesen, Jona wird ein Prophet, was viel belebt hat in einer kurzen Zeit. Und so, dat is een ding wat ik van Jona gemerkt heb, wat ik manchmal zo gedacht heb, dat het lijkt zich met te veel van ons. Maar als hij op een weg weer, ving in Jona het eerste kapitel, als hij op een weg gedaan deed van God, dan zegt het, lees je dat zelfs nu, we worden nu niet aangegaan, maar Jona het eerste kapitel, dat hij vertaalde lied, dat hij eraan was van God. Dat hij had een lied het vertaald. En dan als het alles stormig wordt op een water, dan zijn hier am Schap zo'n, die weten dat is Jona, dem einen wat we gemerkt hebben, die eraan was van zijn God. Als het dus alles stormig wordt dat vangt een levensgevaar te stonen, weet je wat Jona dan zegt? Dan zegt hij, ik first dissen God. En andere weer, ik geloof aan God. Als de lieden om hem schep weer, die worden dat, en du geloofst aan God. Jona, ik ben dit zijn al niet krijgt de vrouw, wat ze allemaal over het te weten, dat ze weer verwonderd. Want du en des God leven des. Wo komt het dat du op dit schep is op je eind? Wenn Gott hat dir das klar gesagt, wo du hingehen sollst, und nu bist du ab dit schep op een andere was. Wat mij ontscheiden, dat ik me hineinloten deed, is, dat dit is schijnbaar een zeugnis van deze dag en veel Christen geleefd wordt. We gaan zo meer of weniger van buiten te bezijnen, is het niet te heren dat we veel anders zijn. En dan op eenmaal komt dat wat ik proef, en dan wordt het ik en du ook ten Weltmens zeggen, hey, ik geloof aan God. Wo de Weltmens meinen die dat van de ook leven, want du en ik best maar just like that opstonden en zeiden, ram am koffie daar en zeiden, ik geloof aan God. Oder worden du en ik blij zijn dat te zeggen, wenn we weten dat er zijn dingen in ons leven dat die worden ze denken. En dan is het dus dit. Wanneer du aan God, like in al deze tijd aan God geloofd hast. Wanneer Jona gezegd had,
jongens, ik ga me van de oosmorgens in hem schep bekeerd. En ik zie een ander mens worden. Schmied me even, wenn ik zie van God weggerannt. Dan wordt het sens gemaakt. Maar nu deed niet, wenn hij had zich al lang terug bekeerd. Of hij weer al lang terug gläubig geworden aan God. Zijn probleem werd dat hij in zijn gläubige toestand leeft in een eeuwigheid toe God, wat zich likne deed met het eeuwige van de wereld. Want hij ook niet de andere weet wat bij hem afgaat, ging handje en bij hem aan. Maar en zo zijn leven, dat ähnelt zich met deze soort levens. En als ze te de proef komen, dan zijn ze lied verwonderd, want hij zegt, ik leef aan God. Ze worden op mij gerekend als bestet. Van de eerste dag, dan kan het ons dit geven, dat ik en du kunnen analyse zeggen, oh ja, ik leef aan God. Ik alles morgens klaar, ik stoel je dag op, iedere dag door op hand, ik leef aan God. Ik merk zeggen, ik zeg mijn kinderen naar de christelijke school. Ik voorzelfs de kerk. Ik probeer me een schijne reden te hebben, besonders wanneer ik met mijn vriend of met mijn bruid op zie. Ik hou me sogar nog terug van veel dingen in deze wereld, vielleicht besonders uiterlijk, dan hou ik me nog terughoudend. Maar wo heet zich dat, wanneer je dal geworden bent? Nou, wat heet zich het dan? Oder wanneer je in je leenheid zit, hoe hingen dat irgendwer dat zit en die handel, wo onopbrechtig een beetje meer geld te komen, wo staat het daar? Oder überhaupt ganz in je heimat, in die stad, in die aak, wo keiner weet wo du bist, hast du wo Sinn verstärken? Aber van buiten, ja, ik leef ook aan God. Dat is wat ik nadenk over de Jonasoort van een zeugnis, of de Jonasoort van een brief. Weet je wat, dit is hoe het, en ik bid dat keiner van ons te wordt bijna zijn. Maar dit is hoe veel wereldmensen van de eerste dag van God wegstrijden, wegen die trafen dem Jona bij hem op schap. En onderwijs, zij hebben op je rekening op mij en die, dat wij zijn God zijn kinderen. En dan komt het te de proef, dan bij hem horen ze aan, oh, du hast het maar kracht zoals ik. De ongläubigen, die houdt zich ervoor dat ik en mijn geheime zijde van leven, daar heb ik dingen, pleitserieën voor, wat zich niet gezien met hem. Die houdt zich ervoor dat wanneer ik me oren doe, dan brug ik de weer wat mij dan door zijn muil welkom. Maar hij houdt mij en die niet ervoor. En dan beneden wordt hij dat aan, dat doen, ik ga dat ook zo. Mocht God dat je dat het never zo wil zijn. En dan wordt hij dat aan. Oh, zo christen zijn of wereldmens zijn is datzelfde ding. En dit is, we doen en ik kunnen zoveel schulden doen. Mocht God ons dat klaar hebben, dat we ons dat niet doen. Wer zijn du en ik? Van buiten mocht de brief hollen wij fijn laten. Maar wanneer die moet gedrukt worden, wat komt dan eruit? Zo de derde punt is de vraag. Zo wat zal ik zorgen? Wat zal ik anders doen als ik doofvlees? Ik zeg euch dat u niet zo anders doen als u des, want ik weet niet wat u des. Maar wat zal ik zorgen? Dat is natuurlijk een goede vraag. Zal ik iedereen wat te lang wachten verzekeren door op een stad te bekeren? Wordt waarschijnlijk niet schaffen. Zo wat doen we? Wat doen we als christen dat? Nummer 1 is wichtig dat we staan op een grond. Zoals Jona niet deed. Hij zei, ik geloof aan dit God, maar hij stond niet op een grond. Als het Isaiah zei, dan ben ik weer Jona raufgekomen op een grond. En wanneer hij op dem grond weer was, als hij den dag, als hij op wild wegging, dan wordt hij een zeugnis niet geboren hebben. Dus, manchmal wat Jezus door gehandeld had, in Markus het 5e kapitel, ik ga dat veel gerekend, wo einfach Jezus dat moet voor hem. Go en vertaal wat die passiert is. You know, dat is het goede ding. Du en ik, daar ook dus dat vertalen wat wie weten. Wat ons passiert is. Dit is de beste zeugnis, dit is de beste brief wat we jemals voor hebben is. We beleven wat en we delen dat met. We beleven wat met onze gemeenschap met God, we hebben het met te delen.
En lied, det smaker dat. Des mens, die heeft een gemeenschap met God. Dat is vroeg van wat die gaan leven. Psalm 66, de 16e vers, die zegt dat God heeft on mijn ziel godet gedaan. Dit is wat lied luistert te horen. Zo dan meest God dat on die godet? Ja, ik had het voor jou beleefd. God dat on mij godet. En dat is een leven in het zeugnis. Lied luistert niet te... de gleiche niet. Dat is veel meer weet, wanneer u van die ene belevenis kan vertalen, als wanneer we een goede boek gelezen hebben en we lezen dat. Ik weet wat ik las in 2 Korinther 4 kapitel, de 13e vers, wat er zegt, is dit. Aber wils wir am Glauben denselben Geist haben, dat is hoe Paulus dat zegt, zoals geschreven staat, ik geloof en doorween ha ik gereed. Dat ding geloven, die en die reden controle. En dat is hoe ik van jou wel aan het eerst met denken merken is. Worst u en dien aldags het leven van die geloven je dreven. Oder drift die je waarheid. En nu de laatste vers. Als God is tjingen, dan hebben we een zeugnis. Dit is een rapport wat mij op eerst wichtig is. Ik vind dat immer waar. Ik kijk naar mezelf van ik dit zei. Maar veel mensen die hebben zich bekeerd. Maar ze reden er niet van. Dit zal niet zo dat zijn. Ons veelt het dat we meedelen doen wat ons passiert is. Onze kinderen veelt het dat zij dat van ons hielden. Onze medarbeiders die veelt het dat zij dat van ons hielden. De mensen rammen ons, die veelt het aan te horen dat u en ik hebben een leven in gemeenschap met God. Dat u en ik hebben een omvang gemaakt met God. We hebben een zeugnis. Apostelgeschichte, het 8. kapitel, eerste kapitel, de 8e vers, die zegt ons dit, dat je woorden die kracht krijgen en je woorden mijn zeugen zijn. Ik lees de poort, waar het zegt, aber wanneer de Heilige Geest over je komen wordt, waar je kracht krijgen. Zo du en ik gaan niet naar Utrecht zeggen, oh no, ik kan niet. We hebben verschillende golven, maar we hebben alle de kracht. Eerste Petrus, de 3. kapitel, zegt, de 15e vers, dat du en ik zal het alle tijd rijden zijn. Zo we ons van jou deze vrouw stellen. De eerste vrouw is, ha ik een zeugnis. Dan red ik van, hast du wat beleefd? En ik kus met dat belevenis gaan en zeggen, dit heb ik beleefd. Je know, die zeugnis ziet zich waarschijnlijk ganz anders als die vriend zijn tijd. En dat ze kunnen doen. Ha ik een zeugnis. Wanneer du een zeugnis hast, dan red je van. Versterk dat niet. Laat die geloven die regeren. Ik heb nog toe beden. We hebben ons opnemen te beden. Voor God, wondervolle God. We danken van jou voor wat u doet aan dem wat er bezeten wordt met de geesten en gaderijn. En u maakt hem vrij. En hij had de kracht te gaan en een zeugnis te geven. Ik bid van jou voor mij en ik bid voor ons allen. Help ons om te denken, wat voor brief zie ik? Wat voor zeugnis zie ik voor die wat mij betekent doen? God stemt mijn geloven met mijn zeugnis. En dus voor ik bid, geef ons de kracht ook. Help ons de kracht laten ons te arbeiden. Dat we ook worden die aan je zijn wat het gaan reden van hoeveel goud u aan ons gedaan hebt. En dat we daarmee worden gaan in de vrucht zijn. En wat de andere kan, je zijnd en je stort worden. Amen.